De landbouw is al heel lang belangrijk voor de economie van Limburg. Boeren gebruiken en onderhouden een groot deel van het landelijk gebied. Zij zorgen voor ons voedsel, helpen bij het onderhouden van het landschap en het beheer van gebieden waar natuur en water belangrijk zijn. Daarom is landbouw een belangrijk thema in de actualisatie van de provinciale omgevingsvisie. We willen dat boeren in de toekomst goede kansen hebben. Daarom is het belangrijk duidelijk te zijn wat de mogelijkheden zijn in de gebieden en daarnaast ook landbouwgebieden te beschermen. Dat betekent dat niet alles overal mogelijk is. In de omgevingsvisie werken we met 3 soorten landbouwgebieden, elk met een eigen richting voor de toekomst. Voor wevingsgebieden zijn landbouwgebieden dicht bij steden of dorpen. De landbouw op deze plekken past bij de overgang van bebouwd naar landelijk gebied en is gericht op een goede leefomgeving. Boeren bieden hier ook extra diensten aan, zoals streekproducten, zorg of recreatie. In de groenblauwe landbouwzone zijn natuur en water belangrijk. Boeren moeten hier rekening houden met bijvoorbeeld natte gebieden of plekken waar we natuur willen versterken. Per gebied kijken we wat er nodig is. Hier willen we bijvoorbeeld water- en natuurvriendelijke landbouw stimuleren. In het primair landbouwgebied ligt de focus op landbouw. Hier is ruimte voor moderne, productieve landbouw, waarbij efficiënt voedsel geproduceerd wordt met zo min mogelijk uitstoot. In dit gebied mogen andere plannen, zoals woningbouw, de landbouw niet in de weg zitten. De gehele landbouw staat voor veranderingen. Wij willen dat boeren op een gezonde en duurzame manier voedsel blijven produceren. Daarbij houden we rekening met wat elk gebied aan kan. Belangrijk is het vrijkomen van boerderijen en het beschermen van landbouwgrond. Daarom streven we zoveel mogelijk naar toekomstbestendige agrarische bedrijven op deze plekken.